Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In de komende 2 afleveringen van Venray van Toen besteden we aandacht aan de familie Goemans, die hier aan het voormalig kerkpad een slagerij en winkel runnen. Vandaag gaan we terug naar 1948. De in Venray geboren Monseigneur Jacobus Goemans, die bisschop was van Bandung op Java, moet vanwege zijn gezondheid terugkeren naar Nederland. Bij aankomst hier in Venray is het kerkpad en zijn geboortehuis prachtig versierd. Kijkt u mee naar een stukje historie toen het Roomse leven nog in volle bloei was. Op het vliegveld Schiphol in Amsterdam zijn in 1948 de nodige activiteiten. Mensen kwamen toen al vliegtuigen kijken of gewoon passagiers brengen en halen. Ook de familie Goemans uit Venray is op Schiphol. Vader Chris met zoon Mat en moeder Goemans. Terwijl de mensen naar de prachtige vliegtuigen kijken, is de familie Goemans in afwachting van de komst van Heer Room, oftewel bisschop Monseigneur Jacobus Goemans, die vanuit de missie in Indonesië elk moment kan arriveren op Schiphol. Als het paradepaardje van de KLM, de Flying Dutchman Super Constellation, geland is vanuit Jakarta, kan het niet lang meer duren voordat de Venrayse bisschop weer terug is op Nederlandse bodem. Direct bij aankomst wordt Monseigneur Goemans eerst begroet door de hoogeerwaarde heer, generaal-overste van de Orde der Kruisheren. De familie van Chris Goemans wacht geduldig op het weerzien van hun broer en oom. Mat Goemans instrueert nog snel het nichtje met de welkomstbloemen. Na een korte ontmoeting gaat Monseigneur Goemans samen met de vrouw van broer Chris, Marie, met de auto op weg naar Venray. Onderweg wordt nog even een bezoek gebracht aan het klooster van de Orde der Kruisheren in Uden, waar Monseigneur Goemans van 1922 tot 1926 overste is. Wanneer Monseigneur Goemans in Venray arriveert, is het kerkpad prachtig versierd met een grote eerboog met erin het wapen van de bisschop. Zijn geboortehuis, waar nog steeds een slagerszaak wordt gerund door zijn broer Chris, is prachtig versierd met veel groen en oranje bollen. Monseigneur Goemans, die ondanks de vermoeide reis er nog altijd goed uitziet, bedankt iedereen voor de geweldige ontvangst in zijn geboortedorp. Hij spreekt ook over zijn 22 jaar werk in de missie en de ontberingen die hij daar tijdens de oorlog in een Japans concentratiekamp heeft meegemaakt. Terwijl broer Chris en zijn vrouw aandachtig meeluisteren,
vraagt Monsignor Goemans aan iedereen om te bidden voor Indonesië, waarna hij de bisschoppelijke zegen geeft. Als de Venraayse harmonie in Sint-Renate brengt, komt Monsignor Goemans met deken Berden en burgemeester Jansen toch weer even naar buiten. Na alle drukte priveert Monsignor Goemans in alle rust in de tuin langs het kerkpad. Monsignor Goemans gaat uiteraard ook op bezoek bij het klooster van zijn orde, het Heilige Kruis in Sint Agatha. Hier legt hij in 1902 zijn kloosterbelofte af en in 1906 vindt hier ook de priesterwijding plaats. Monsignor Goemans krijgt ook hier in warm onthaal van zijn medebroeders der Kruisheren. Samen met Ben, de jongste zoon van Chris Goemans, die nog een priesterstudie volgt, wordt afscheid genomen. Monsignor Goemans bezoekt ook de nodige kinderen van zijn broer. Zoals de familie Harry Besselink in Udenhout, die getrouwd is met Pie Goemans, een dochter van Chris. Monsignor Goemans is erg geïnteresseerd in het dagelijks leven van de familie en laat duidelijk blijken dat hij een echte kindervriend is. Na het bezoek in Udenhout gaat de grote Heerom, zoals hij vaak genoemd wordt in de familie, naar Boekel. Hier woont de oudste dochter van Chris Goemans, Sjan, die getrouwd is met Jan Aldenhuizen. Ook hier laat Monsignor Goemans zien dat hij veel op heeft met de talrijke kinderen van de familie. Stilzitten, want de hele familie, inclusief de kleine Heerom Ben Goemans, moet op de film. In 1948 viert het echtpaar Chris en Marie Goemans Jansen ook hun 40-jarig huwelijk met een heilige mis in de Paterskerk, die uiteraard wordt opgedragen door broer Monsignor Goemans.
het gelukkige bruidspaar Chris en Marie en Jaap en Mariet Goemans Jansen, allemaal gaan ze op weg naar de woning aan het Kerkpad waar het feest wordt voortgezet. Ook de talrijke kleinkinderen van Chris en Marie zijn van de partij. Hier spelen ze in de tuin die destijds omringd is door een hoge muur. Op de achtergrond ligt nog het puin van de vernielde Grote Kerk. In de afgelopen periode onderging het gebied rondom het Kerkpad een ware metamorfose en kreeg het met recht de naam Monseigneur Goemansplein. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.